Soms moet je gewoon doorleven totdat het antwoord voor je ligt. En dat is vaak anders dan je had gedacht. En anders dan je had gewild. Maar wel een mogelijkheid om het leven weer op te pakken. Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. We leven in een wereld vol oplossingen. Voor elk probleem een plan, een app, een quick fix. Maar wat als er niks te fixen valt? Als het leven schuurt, wringt, pijn doet en je er gewoon in moet blijven staan. In deze aflevering gaan Inge en Margot samen in gesprek hierover. Hoe verdraag je wat je niet kunt veranderen? En wat leer je daarvan over jezelf en over het leven? Hey Margot, hallo. Wat leuk om je nu echt te ontmoeten. Ja, dat vind ik ook. En jij wist een Ja, mooi bankje. Een mooi bankje hier in de buurt. Dus Gaan dan we daar heen. verder praten. Ja. Had je een lekkere wandeling? Ja, heerlijk. Ja? Het is hier zo mooi en zo Prachtig, afwisselend. hè? Ja, het is Ja, heel en nu mooi. met dat ontluikende groen is echt Het is prachtig. wel de mooiste tijd, hè? Ik ben dichterbij gaan lopen omdat ik in het begin kon ik het bos niet bereiken vanuit mijn chalet naar Nee. het bos, want dat was een kwartier lopen. Ja, Dat lukte en dan nog was maar. het al op. Dus ik ging hier op de fiets heen en dan Ja. dit stukje heen en Ja. weer. En dan was ik helemaal kapot. Ja, Maar nu ik hier weer loop, ja, denk ik van, oh ja. ja, dat was toen. Ik had opeens geen conditie meer, was kortademig. Dat bleek aan mijn hart te liggen. En zelfs zo erg dat het echt hartfalen was, waarmee ik in het ziekenhuis opgenomen werd van het een op het andere moment. Acuut hartfalen. 6 weken later kreeg ik toen ook nog de diagnose van borstkanker. Dus dat kwam er bovenop. En ja, dat heb je dan ook te verdragen. Ik ben niet alleen hartpatiënt, maar ik ben ook kankerpatiënt. En die vond ik wel heftig. Ja. Je wordt ermee geconfronteerd. Het voelde als een soort noodrem. Ik kwam echt Oké. opeens tot stilstand. Ja, Want ik kon ook echt even niets meer. Nee. En eigenlijk ben ik al vrij snel na de diagnose gaan wandelen. Oké. En dat was voor mij ja, heel helpend. In het begin kon ik nog geen 1000 stappen lopen, Nee. want dat ging gewoon niet. Nee. En zit je heel veel op de bank en is dat wat je kunt. Ja, want er zijn natuurlijk heel veel grote dingen te verdragen in het leven. Maar er zijn ook heel veel kleine, onnozele dingetjes te verdragen. En we hebben ooit 3 uur vastgestaan, stilgestaan voor de Gotthardtunnel. Met 2 jonge kinderen in de auto, in de bloedhitte. Nou, dat is ook verdragen. Daar kun je je tegen verzetten, daar kan je heel boos om worden. Maar wat je dan ziet, dat is heel grappig. Eerst zie je staat tussen allerlei andere auto's natuurlijk. En je ziet mensen geërgerd worden en kijken of er niet ergens een omweggetje is, dat je er langs kan. Nou, dat kan natuurlijk niet. Maar op een gegeven moment ontstaat er ook iets gezelligs. En dan gaan mensen uitstappen en hun hondje uitlaten en pepermuntjes ronddelen. En dan is er iets gekomen van, nou oké, dit is wat het is. En hij lost heus wel weer een keer op. En we komen echt wel een keer aan waar we aan willen komen. Maar nu even niet. En als dat er is, dan ontstaat de ontspanning. En dan is ineens die file niet meer zo heel erg. Dan is het gewoon. Wanneer omarm je ook wat je zelf hebt en mag je het ook verduren noemen? Het erkennen naar jezelf dat je het ook wel te verduren hebt. Dat vind ik wel moeilijk. Het erkennen dat je iets te verduren hebt, maakt ook wel ja, dat je erkent dat het allemaal niet meevalt soms. Overal in je leven kom je natuurlijk dingen tegen die niet te fixen zijn.
Dus dat is ook wel al eerder voorgekomen, maar dit was heel groot. Dus mijn zusje werd ziek en zou gaan overlijden. En zij woonde in Noorwegen en ze wilde niet in Noorwegen overlijden. Dus ze kwam met haar gezin, haar zoontje van 2 jaar en haar man, bij ons in huis. Mijn eigen dochter was 5 jaar toen. En dat was een hele intense, verdrietige, moeilijke, maar ook mooie periode. Samen met haar man en een paar vriendinnen, mijn broer, hebben we afwisselend uren en dagen aan haar bed gezeten. En zo'n sterfproces kan je niet regisseren, je weet niet hoe lang het gaat duren, je weet niet hoe het precies zal gaan. Dus dat is heel erg verdragen van je machteloosheid. Heel erg verdragen van het verdriet. Toen ik heel ziek was, waren er ook dagen dat ik echt niks kon. En dat je heel diep moet graven naar, wat beteken ik? Wat betekent deze dag? Wat betekent het dat ik nog leef? Hoe vond jij daar je weg in? Ik heb denk ik in die periode soms ook gedacht, soms is het goed genoeg zoals het is. Ja, ja. Want ik kan niet meer vandaag. Er is niet meer vandaag. Nee. En dan is er morgen weer een nieuwe dag. Ja, ja. Ik kan dat heel zwaar maken, maar daar kies ik niet voor. Nee. Ik wilde mij verbinden aan dat vertrouwen dat het te doen zou zijn. Ik wilde me niet weg laten zinken in de ellende. En ik kon altijd nog wel 100 dingen bedenken die nog veel erger waren. En dat kun je zien als vluchtgedrag. Maar voor mij was het een manier om me te verhouden tot dat wat me overkwam. Voor mij was het een manier om door die dagen die alleen maar ellende leken heen te komen. Ja. Het is meer het leven dan oplossingen zoeken. En natuurlijk, voor sommige dingen moet je oplossingen zoeken. Maar het helpt als je kunt verdragen dat de oplossing er niet meteen is. Als je kunt verdragen dat de vragen niet onmiddellijk een antwoord hebben. En niet onmiddellijk kan soms echt langer duren dan je wilt. Dat is, daar staat geen tijdpadje voor, daar staat geen schemaatje voor. Ja, wij maken schema's, daar houden we van. Fase dit, fase dat. Maar zo werkt het in het leven niet. Dus verdragen dat het antwoord er nog niet meteen is een belangrijke. En daarbinnen is vertrouwen dat er een antwoord zal komen, hoe dan ook, een hele belangrijke. Nou ja, soms is het leven een tijdje alleen maar leefbaar. En komt er hopelijk weer een moment dat je weer ten volle kan genieten van het leven. Maar niemand kan je garanderen wanneer het zal zijn. En hoe het zal zijn. Ik zat altijd heel erg in mijn hoofd. Ja. Dat kan ik nog steeds heel goed. Ja. Maar de verbinding naar mijn hart, Ja. naar mijn lijf, of van mijn Ja. lijf weer terug naar mijn hart. Ja. Dat heb ik in deze periode wel ervaren en ook wel een beetje geleerd. Ja. Om beter te voelen en Ja. te verbinden met mezelf ook. Ja. Dus Ja. dat is wel, Ja. ja, Ja. wat dan ook mooi is dat het gedwongen ontstaat. stilstaan. Ja. Ehm, Ja, ik heb ervaren dat zodra je accepteert dat het is wat het is, Ja. ontstaat er ook weer ruimte voor iets anders. ja, Zolang je in verzet zit, wat ik ook ken, en boosheid en wat er gebeurt en wat je niet wil, en wat ook helemaal niet uitkomt, kwam bij mij ook helemaal niet uit. Maar Nooit. nee, het komt nooit Nee. uit, natuurlijk niet. En, maar zodra je denkt, oké, nou dit is het dus, ineens lijkt het wel alsof er dan weer ruimte komt voor
andere mooie dingen. Voor plezier. Ja. En voor genieten. Ja. En dat andere is er ook nog steeds. Ja. Dat is niet, het is niet je ogen dicht doen voor de realiteit. Nee. Maar het is ruimte scheppen voor wat er ook is. Ja. En dat is ook mooi om dan te ervaren dat zich dat ook ontwikkelt. Dat het ook een proces is in jezelf. Ja. Waar je aan de ene kant zelf bij bent, maar waar je aan de andere kant ook verrast kan worden voor wat je dan meemaakt en wat er gebeurt in je leven. Ik geloof wel heel erg in het leven aankijken. En het leven aangaan. Ook als het lastig en moeilijk is. Maar ik vind dat heel lastig om mensen daarin goede raad te geven. Want ik heb ook gezien dat echt iedereen het op zijn eigen manier doet. En op de best mogelijke manier die iemand kan. Er is geen goede manier om te rouwen. Er is geen goede manier om te gaan met het verlies van je baan. Of om te gaan met een scheiding. Of om te gaan met kinderen waar het contact mee verwatert of verbreekt. Daar is geen goede manier voor. Dat kun je alleen maar op de manier die jij zelf kan. Dus ik ben niet zo van de raadgevingen. Ik ben meer van het naast iemand blijven staan in de weg die hij of zij gaat. Sommige dingen kies je. Ik wil me niet verbinden aan de boosheid. Ik wil me verbinden aan iets anders. Maar het vermogen om die keuze te maken heb je jezelf niet gegeven. Nee. En dat vermogen verandert ook in de loop van je leven. Naar gelang de dingen die je meemaakt. Dus dat het leven je helpt om het leven te leven, dat vind ik een hele vertrouwenwekkende gedachte. Ja. Want we weten allemaal niet wat ons te wachten staat en wat we nog te doen hebben of hoe lang we nog hebben en hoe. Maar ik vertrouw erop dat het te doen zal zijn. Ja, mooi. Ja. Dat helpt mij wel heel erg om te verdragen. Ja. Ik ben, ik weet niet eens meer hoeveel jaar, heel veel jaren geestelijk verzorger geweest. En nog steeds, deels. En dan kom je mensen natuurlijk in allerlei verschillende situaties tegen. Ik heb in veel situaties met mensen gesproken waarin dingen niet te fixen waren, niet op te lossen, uit te houden. En het moeilijke is dat het zo slecht te voorspellen is. Van allerlei situaties is niet te voorspellen hoe het zal gaan. Als het plotseling donker wordt, dan zie je even helemaal niks. En dat komt omdat in je oog, hebben wij allemaal met biologie geleerd, heb je staafjes en kegeltjes. En met die staafjes kijk je vooral in het donker. Maar die staafjes hebben even tijd nodig om wakker te worden. Dus wat je moet doen als het plotseling donker is niet in paniek raken, maar even wachten. En dan ontdek je na verloop van tijd een streepje licht. Je gaat contouren zien. Dan zie je toch weer wat. En zo heb ik dat heel vaak gezien bij mensen die iets overkwam en die dachten, maar dit kan ik echt niet. En dan ontstaat er een soort paniek, een vluchtgedrag. Maar je moet misschien gewoon even ademhalen en even wachten tot je staafjes aangaan. En er toch weer iets te zien is. Wat ik wel eens tegen andere mensen heb gezegd, die dan zeiden, ja, iedereen kan dit gewoon aan, hè? En ik kan het niet aan. En dan zei ik altijd, ja, maar je ziet van elkaar de worsteling ook niet. En dat is natuurlijk, dat was bij mij ook zo. De ellendigste momenten, die zagen anderen niet. Dus dan lijkt het alsof er alleen maar dat positieve is. Ja, dat was er niet alleen maar. Nee. En dat was ook niet wat ik alleen maar uit wilde stralen.
Maar het was wel waar ik me aan wilde verbinden. Ja. Het was wel wat mij hielp om op de been te blijven. Ja. Ja, En weer toe te leven naar een volgende dag. ja precies. Kijken Ja, of het precies. Dan... Ja. Ja. Eigenlijk niet weten wat het maximaal haalbare is, geeft ook hoop dat er nog iets meer mogelijk is. Dus het geeft ook hoop dat je nog verder kunt ontwikkelen. En als ik nu zou stilstaan en denken dit is het maximaal haalbare, dan doe ik helemaal niks meer. Maar dat wil ik helemaal niet. Ik denk echt dat die hoop dat er nog iets meer in zit, dat ook maakt dat je actief blijft en in ontwikkeling blijft. Ook in het kader van herstel. Ik vecht er nog voor om er meer uit te halen. Maar als dit het is, dan ga ik zorgen dat het op deze manier een waardevol leven is. Voor mij, voor ja, wat er is. En ja, dat zou ik, denk ik, voordat ik ziek werd, niet hebben kunnen bedenken. Dat ik dan zou kunnen accepteren dat het ook... Maar het komt ook omdat ik er al zo'n lange tijd in zit. Dat ik denk, als dit het is, dan maak ik daar het beste van. Dan doe ik daarmee wat wel kan. En dat is nog genoeg. Er is zoveel moois in het leven wat wel kan. Ook als ik niet meer helemaal herstel zoals het hiervoor was. Ja, dan zal ik keuzes moeten maken. Dat is op zich wel moeilijk, maar ik denk wel dat ik het kan. Heb jij ook wel eens meegemaakt dat mensen dat ook irritant vonden? Dat heb ik namelijk wel meegemaakt. Dat mensen zeiden, ja hoor, is weer dankbaar. Ja. Ja. Heb jij dat meegemaakt? Ja. Nou, niet op het woord dankbaar, maar wel van... Ja, maar je zit toch gewoon in een rotsituatie. Ja. Ik bedoel, natuurlijk fijn dat je kijkt wat er wel is en wat je wel kan, maar het is toch niet leuk? Nee. Ik denk, nee, maar daar wil ik niet. Alles wat je aandacht geeft, groeit. Als ik dat veel aandacht geef, dan is dat het meest prominent in mijn leven. Dat wil ik niet. Dat wil je en die niet. keuze kun je dus heel bewust maken. Ja. En ik ben zo blij dat... Ik bedoel, sommige mensen kunnen er echt niets aan doen dat ze dan depressief worden of heel veel last hebben van ik heb ook vaak gezegd van ik ben gewoon dankbaar dat het me gegeven is om die veerkracht op te brengen, om die keuze bewust te kunnen maken. Want dat is niet iedereen gegeven. Nee. Daar moet je toch alleen maar blij mee zijn. Ja, dat geef je jezelf ook niet. Nee. Dat is, dat weet je niet van tevoren. Nee, weet je niet van tevoren. Het verdriet om mijn zusje heeft mijn leven verdiept. En als ik dat zeg, dan denk ik, ja, godverdorie, daar heeft zij haar leven voor moeten geven. Dat had ik niet gewild. Echt niet. Ik had haar 100.000 miljoen keer liever hier naast me op de bank gehad. En toch heeft het me wel iets gebracht. Ja. En dat heb ik bij veel mensen gezien. Dat het toch ook iets brengt. Dat was heel erg fijn om jou zo te ontmoeten. Ja. En leuk om, terwijl we elkaar helemaal niet kennen, om zoveel herkenning toch bij elkaar te vinden. Jazeker. Heel leuk. Ja. Ja, en dat je dan, als je elkaar helemaal niet kent, dat je toch zo... Ik voel echt verbinding. Ja. Dat ik denk, oh, we hebben hetzelfde meegemaakt, we kunnen het erover hebben. Ja. En we herkennen ook dingen in elkaar. Ja, dus zeker. Heel fijn. Ja, vond ik ook. Ja. Nou, mag ik je mogen even we heuken? Ja. Dankjewel. Jij ook. Een hele goede tijd verder. En, tot ziens. Ja, tot kijken. Okay.